Als ik hier zit, besefte hoe weinig vergezichten dat er eigenlijk zijn in Vlaanderen. Maar je staat daar vaak gewoon niet bij stil. Je zit gewoon in Gent en je stopt de deur uit. En ja, er is veel, veel, veel overal. Maar een horizon zien, ja, dat zijn heel weinig plekken nog. Hè. En hier heb je dat natuurlijk wel. En dat is een heel groot contrast. En dat doet wel deugd om dat af en toe op te zoeken. Voor mijn plaat, mijn soloplaat, die een paar maanden geleden is uitgekomen, heb ik mij ook wel laten inspireren voor bepaalde nummers. En één daarvan heb ik dan heel toepasselijk Reine des Plages genoemd. Elke keer dat ik naar Oostende kom, dan moet ik hier iets komen doen. Omdat hier supergoeie slaatjes zijn. En heel betaalbaar. Hij zit er echt mee gevuld. En zelfs mijn zoontje van 9, die eet hier altijd een slaatje. Die eet dat helemaal op. Het is heel vers en gewoon simpel. Het gaat wel binnenkort verhuizen. Want wegens succes moeten ze uitbreiden. Het is tot nu toe een heel kleine zaak. En ik weet niet, waar is het weer? In de Nieuwstraat? Nee, ja. En vanaf wanneer? Juli. Vanaf de zomer dus hadden wij daar vinden in de Pasfiet in de Liefstraat. Dit is hier de grote post en voor mij is dat wel het culturele hart van Oostende. Ik heb hier al veel producties gedaan. Als je het weet en je let erop, zit dat hier vol met knipogen naar de zee. Die gewelfde dingen. Ik ben hier eigenlijk vreeraar. Les Antilles. We zijn dus in het museum. Het museum van Oostende, waar dat er heel veel aandacht is en de nadruk ligt op de Belgische kunst eigenlijk. Maar in Oostende hadden we natuurlijk twee belangrijke grote meesters en dat is Ensor en Spiliaert. Ik ben wel fan van hun werk eigenlijk, maar ook vooral weer van het verhaal erachter. Hè. En hier heb ik een keer ik denk bijna een half uur staan kijken. Dat zijn allemaal filmpjes van Henri Stork. Dat was een van de eerste mensen met een camera die eigenlijk kunstige beelden maakte. Nee, ik vind het eigenlijk super fijn om in Oostende rond te hangen. Je kunt hier eigenlijk alles doen. Je kunt natuurlijk uitwaaien, letterlijk. Wandelingsken maken aan de zee. Maar toch ook veel aan cultuur doen. Dus ik ben eigenlijk heel dankbaar aan Oostende om mij die een song te schenken. Oh, dat klinkt melig.